Okay, Chelsea. Kijk. Chelsea. Open kijken! Ja, Chelsea, ja. Ik weet mij niet, mijn zuster. Ze zong maar ze zei, kijk Jopie, maar ik waren niet. Ik weet van haar, maar ik ben nog lekker, Chelsea. Open. Ik heb van jou wat dan gestuurd, hè? Ze kan song zo pakken en dan stuur je het naar die band. Kijk hier. Een lekker. Oké, Chelsea. En sturen we naar die aanbankel. Look Naar here. die... Zeg maar nog video. En dan komt Chelsea. Wist Chelsea? Oké, Chelsea. Chelsea, ik maak nou een video voor jou, nee. Je hebt ook nou een video van maken voor je ma, nee, Chelsea, nou. We gaan ik en mijn zuster. Kom maar, je pap. Open, wist Chelsea? Wist Chelsea? Ga maar, heel goed staan. Oké. Oké. Wist Chelsea? Je moet nu waren niet. Wees mijn zuster en dan maak nou een video, nee. En dan nou sturen bij die YouTuber, nee. En dan gaan we onze video maken voor Chelsea. Dan Chelsea is haar broer bij Jelle, nee, Chelsea. Je moet nu kijken aan onze voeten. Je moet een stier. En dan leeft daarbij.